Als eerste afgevaardigde van het alfabet hebben we de letter A. De adem, de Adam, de alef, het antecedent voor het eerste archetype. De ark, de aarde, de alfa, de apex, de eerste amplitude, de allereerste actie. De abracadabra van het al en alwetende interactie met de a priori afspraak in het eerste leven animeren. De regels die in een atoom acteren, activeren en accelereren, artistieke ambacht. De atmosfeer, het alomvattende canvas, de aanleiding die genoeg bleek voor de aanpak, het aandenken aan de nog niet geboren aandacht. Meteen is er de liefde en de angst, de ander, het alternatieve. Aan de kant is er voor het eerst ook sprake van een amulet of de ank. De eerste a cappella van de allereerste klank. De eerste analyse, het eerste aforisme. De eerste alchemie en ook het eerste androgyne. De eerste aardsengel en het eerste alfabet. De A, de alef, het eerste accident van de eerste aarzeling tot de eerste adaptage. Het hele universum is niet meer een affirmatie van het grote absolute. We zijn actoren in een animatie die de respect is met de nood en het absurde. Afhankelijk was alles aantrekkelijk en aanstekelijk, aanlokkelijk. De adjectieven zijn nog niet aanwezig, maar verborgen in de achtergrond. Alles accuraat, achterloos, in het begin was enkel orde het geluid van het heelal. De wereld is een celestiële achtbaan, een aerodynamische attractie waar je niet zo makkelijk afgaan. Het leven is adembenemend en alles is een start met de eerste letter van het ABC, de A.